Beste leerlingen, welkom in het tweede week of in de tweede week van pre-teaching. We gaan een nieuw hoofdstuk aansnijden en ik ga dit moeten opdelen in verschillende video's om het te kunnen begrijpen. Het nieuwe hoofdstukje dat we aanhalen zijn krachten. Nu, wat moeten jullie kunnen als eerste deel? Jullie moeten de verschillende soorten van krachten concreet kunnen herkennen in voorbeelden. Nu, wat verstaan we daaronder? Jullie gaan in jullie hele fysica carrière enorm veel te maken met verschillende soorten krachten. Er is één ding waar ze hier nog heel weinig over zeggen, maar dat is over het feit dat krachten vectoriële grootheden zijn. En wat verstaan we onder vectoriële grootheden? We zijn al eens een keer tegengekomen bij snelheid. Je kan er meer over zeggen dan gewoon maar hoe snel beweegt iets. Je kan ook iets zeggen over het aangrijpingspunt en wat beweegt er. Je kan iets zeggen over de richting waarin dat iets beweegt. En je kan iets zeggen over de zin waar iets in beweegt. Met een kracht ga je hetzelfde kunnen doen. Je gaat kunnen hebben over het aangrijpingspunt, waarop wordt een kracht uitgeoefend, de richting, welke richting wordt die kracht uitgeoefend. En daar komen er heel veel zijn. Hè? Horizontaal, verticaal, diagonaal, oneindig veel opties voor richting. Maar eenmaal je richting kent, dan moet je nog gaan afvragen wat is de zin. En bij een gekende richting heb je nog twee opties voor je zin. Bijvoorbeeld horizontaal, links en rechts. Of horizontaal, naar voor of naar achter. Dat hangt ook weer een klein beetje af van de context. En dan de grootte. Ik loop al een klein beetje voor op de leerstof. Maar de grootte van een kracht zal uitgedrukt worden in een hoeveelheid newton. Heel belangrijke wetenschapper geweest. Nu, wat gaat een kracht doen? Onderaan in dit boek, ik heb het al even gemarkeerd, hebben ze gezegd, je moet inzien dat kracht de oorzaak is van een vervorming en of de verandering van een bewegingstoestand van een voorwerp. Ik heb er al even bij geschreven, ter herhaling. Wat is dat, de bewegingstoestand? Daar hebben we het over gehad. De meest courante bewegingstoestanden zijn rust of de ERB, de eenparige rechtlijnige beweging, waar we het in hoofdstuk 10 en 11 over gehad hebben. Dus een kracht kan dat doen veranderen. Nu, wat houdt dat in het Nederlands? Enorm veel manieren om dat eigenlijk te verwoorden. Je hebt hier twee lijntjes gekregen en zelfs dat is niet genoeg. Hè. Veranderen van snelheid kan inhouden afremmen, sneller gaan of versnellen, opzij duwen, verschillende opties om te zeggen dat iets verandert van snelheid. Want dat kan ook van richting en zin zijn in die context. Vervormen, ja, induwen, indeuken, breken, barsten. Het zijn allemaal zaken die een voorwerp doen vervormen. Maar de sleutel erachter is, om iets te doen vervormen, heb je wel een kracht nodig, anders zal dat nooit gebeuren. Een voorbeeldje dat ze hiervan aanhalen, hoe kan je een spiraalveer vervormen? De meest courante methode is uiteraard, als je dat hier mag invullen, spierkracht. Nou, induwen of uitrekken, dat hangt er een beetje vanaf wat je ermee wil doen. Maar je zou bijvoorbeeld ook een enorm groot voorwerp erop kunnen plaatsen en zo de zwaartekracht dat ding laten doen indrukken, die spiraalveer. Kan perfect, hè? Dus je kan daar ook bijschrijven, naast spierkracht, met zwaartekracht. Je zou er ook een stalen blok aan vast kunnen zetten en dan met een magneet die dat staal beginnen beïnvloeden, doordat die uittrekt. Dus dat kan hier eventueel ook ingevuld worden. Enfin, je eigen creativiteit is daar een beetje de limiterende factor. Vraagje 3, die slagen we wel over. En vraagje 4, is er eentje die ik geprobeerd heb om zo snel mogelijk in te vullen. Maar nogmaals, ik vind dit een oefening die vrij interpreteerbaar is door de leerlingen. Dus niet altijd even duidelijk. Afstoting tussen gelijke ladingen. Als je je chemie nog herinnert, een voorwerp bestaat uit protonen, positief geladen, elektronen, negatief geladen, want dat zijn een neutron, neutraal natuurlijk. Dat zijn de basiscomponenten van je atoom. Eigenlijk alles wat in contact staat met iets, gaat dus te maken hebben ergens met een afstoting tussen gelijke ladingen, want de elektronenwolken van elk atoom stoten elkaar af. Ja, bon. Je kan dat dus eigenlijk bij alles zetten. Hè. Er is maar één duidelijke voorbeeldje, dat is zo'n beetje een uitvinding die ze gemaakt hebben, waar je in een soort van elektrostatische ramp terecht kan komen. Ja, goed. Dat is de minst duidelijke, vind ik. Veerkracht.
is ook weer iets dat voor interpretatie vatbaar is, want veerkracht. Soms wordt dat ook wel eens een keer spankracht genoemd, afhankelijk van de context waarin dat je in bevindt. Dus ik heb daar voorbeeldjes 1 en 9 aangeduid. Spierkracht, dat is bij enorm veel. Hè. Je kan je beter gaan afvragen waar niet. En ik denk dat het oefening 4, waar het puur te doen is om die lijnkracht van die auto, daarom ook hier ingevuld. Vraag 7, een auto die aan het remmen is, want daar gaat het over. Daar komt ook geen spierkracht bij te passen. Dus gemotoriseerden weten ook, ja, daar komt het niet bij te passen. En vraag 6, foto 6 heb ik ook niet echt aangeduid, want het is hem daar meer om het magnetisme te doen. Degene die ik hier heb ingevuld. Ja. Nu, dit scherm. Dat zijn de termen die we gaan proberen te gebruiken, gewoon omwille van, zoals ik hier gemarkeerd heb, verwarring te vermijden. Dus ga proberen te spreken over gravitatiekracht. Zwaartekracht is er daar zeker eentje van, maar zwaartekracht is iets dat we meestal alleen op aarde hier gebruiken, of gaan gebruiken, in de meeste van onze oefeningen. Je hebt ook nog elektromagnetische kracht. Als je in het vijfde komt bij mij, dan gaan we daar veel harder op inzoomen. Die je kunt opdelen in elektrostatische kracht, dus afstotingen tussen gelijke ladingen, en magnetische kracht. Nu, afstotingen tussen gelijke ladingen, zoals ik al zeg, als je dat op atomaire schaal gaat bezien, dan komen die wel heel vaak te pas. En dat geeft hier twee nieuwe krachten waar je misschien nog niet van gehoord hebt. Adhesie. Bij adhesie mag je bijschrijven, dat is een aantrekking tussen verschillende deeltjes, dus tussen effectief andere moleculen. En cohesie mag je bijschrijven, dat is een aantrekking tussen dezelfde deeltjes, dus van éénzelfde stof. Ja. Nu, spierkracht is ook weer op basis van elektrostatisch, als je dan die materie gaat bekijken. Ook touwkracht of spankracht hangt daar ook mee samen. Veerkracht hangt daar ook mee samen. En als je het dan gaat hebben over de afstotende werking daarvan, dan zit daar eerder weerstand en wrijving tussen. Twee materialen die je over elkaar schuurt, zelfs lucht, hè, zal een zekere wrijving gaan veroorzaken. En dan de normaalkracht, dat mag je erbij ook schrijven, dat is de kracht bij een ondersteunend voorwerp. Die ja, daarbij ontstaat. Daar gaan we ook nog verder op in hoor. Nu, wat moeten jullie kunnen doen? Jullie moeten kunnen achterhalen welke soort kracht er aanwezig is en wat het gevolg daarvan is. Nu, in die eerste, er zijn twee krachten die ik vind dat je daar kan invullen. Ten eerste de spierkracht, want zonder spierkracht gaat die boog niet aangespannen worden. En als we hier terug naar onze lijst gaan kijken, zou ik hier het woordje spankracht of touwkracht in dit geval gebruiken. En wat is het gevolg ervan? De pijl komt in beweging. Hier een derde foto, heel duidelijk voorbeeld van spierkracht. En wat doet die spierkracht? Die brengt de atleet in beweging. Heel specifiek gaat dat gaan over de kuiten van die atleet. Hè. Wanneer dat die zich afduwt, gaat daar het grootste deel van die spierkracht geleverd worden. Ook hier, bij die twee schaatsers, gaat het voornamelijk gaan over spierkracht. En wat is het gevolg ervan? Je krijgt een cirkelbeweging van de dame hier. En dan tenslotte die laatste, die zevende, welke is daar een typisch voorbeeld van? Want dat is die weerstands- en wrijvingskracht die veel groter wordt wanneer dat die auto op de remmen gaat staan. Ja, dus hier weerstand en wrijving. En de auto zal vertragen in deze context. Jullie mogen zelf hier eens een keertje proberen van die in te vullen. Voordat we eraan starten, ik geef direct de antwoord, dus pauzeer het video en probeer zelf eens een keertje. Nu, als we het hebben over de parachute, remt de Space Shuttle af, dan ga je daar kunnen invullen dat dat eigenlijk een verhoging van de wrijvingskracht is tussen parachute en lucht. Dat is hetgeen wat je daar wil bekomen. Oefening B, je duwt tegen een kinderwagen om hem vooruit te bewegen, dat is uiteraard spierkracht. Op het wagentje. Je trekt aan een snelbinder om die over je fiets te spannen. Dat is eigenlijk hier een spankracht tussen je hand en die snelbinder.
Met een magneet probeer je een muntstuk uit de gleuf te halen. Ook een heel duidelijk voorbeeld, dat is één voorname kracht, namelijk magnetische aantrekkingskracht in dit geval. En dan bij die E zijn er eigenlijk drie krachten die je erbij mag schrijven. Ten eerste mag je invullen cohesie. Cohesie, dat is de aantrekkingskracht tussen waterdeeltjes. En dat vormt de druppel. De tweede kracht die erbij komt is adhesie. En dat is de aantrekkingskracht tussen de druppel en het metaal. Dat zorgt ervoor dat die druppel aan die kraan blijft hangen. En de derde kracht die dat er hier ook aan of bij te pas komt, dat is de zwaartekracht. En dan mag je schrijven dat die zwaartekracht zorgt dat de druppel valt. Wanneer valt die druppel? Wanneer dat die zwaartekracht groter wordt dan die adhesiekracht die dat ding tegen de kraan houdt. Ja? Nu, in het volgende hoofdstukje zal ik het even hebben over de krachtvector. Dus we gaan dat meer en meer bekijken als een vectoriële grootheid. Ja? Pauzeer het even en tot de volgende les.